Again. Aye. Skip Candelaphy. Oh, yeah, boy. Over the young every They Saturday. want see me fall. CPA Maten lo Radio. sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Maten lo sabi kakabar ki prosensi. They want see me fall. Over the young. Maten lo sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Maten lo sabi kakabar ki prosenja. Barkie Procent de podcast. We zitten hard in Batman season. We willen zeggen dat we krijgen bij ons de jongens met een crimineel verleden of de guys die van doen krijgen met de Batman of de andere guys die ervoor kunnen zorgen dat je je een Batman voelt, maar niet negatief bedoeld, positief. Alle soort faciliteiten is op van we doen, maar we zijn zo gezellig bezig en we merken dat dat ding groeit. Meer en meer en meer mensen die subscriben to the channel. Showcon Media. Ga op YouTube, ga op Spotify, check Facebook, check alle social media en je zal ons zien. Maar vooral hier, YouTube, geen grappen maken. Je moet er gewoon als de kippen bij zijn. Liken, sharen en followen, zoveel mogelijk. Fijn dat je erbij bent. We hebben al een aantal afleveringen erop zitten. En dit is een episode met een ander soort artiest. Hij is tattoo-artiest en we karamang Buguru Datra. Hey, goed dat je erbij bent, man. We zijn er. We zijn Showcon Media. Olu they want see me fall. Maten lo sabi kakabar ki prosensi. Imron Rissowijoyo is de naam van de gast die we hebben in de Barkie Procent podcast. Hartje, Batman season. Ja, man. Ik voel me zo goed om hem hier te hebben. Ik hoorde hem bij Sydney in de uitzending. En ik had zoiets van, Sahang, ik heb laat die radio aangezet. Maar ik hoor nog iets van tattoo-artiest. Dan hoor ik Buguru. Ik dacht, hey, no man, je weet het. Dit is real talk. Dit is naar Krintaki Krinlibi. Hier moet de man zijn. Laten we uitgebreid praten met hem. Welkom, Imron Rissowijoyo. Ja man, bless up, beloved. Ja, mijn naam is Imran Rissowijoyo, eigenaar van een studio tattoo, maar meer bekend als Buguru Datra Isafato. Ja man, alafasi. Imron, een aparte naam. Meestal usap Imro. Ja, yes, inderdaad, Imran. Aha. Ja, dat is een, het is een lang verhaal. Bakra voor ook iemand in die zie dat. Mijn moeder had een, 5 kinderen, geen enkele meisjes. Ja, mijn man op de waan niet. Mijn man op de waan milik. Een meisje. Maar toen zei mijn moeder van nee, ik wil hem niet. Weet je, dan vroeg hij dat, weet je wat? Ik zal hem verzorgen. Dat zou ik man Imran. Maar ze had een zoon, Imro. Dus ik man Imran. Oh. Dus nou een blanke vrouw. Een blanke vrouw. Kwekkie. Nee, dus mijn moeder, maar tijdens die geboren. Ja. Afro die man, mijn man op de waan. Mijn moeder wilde een meisje hebben. Ik ben ook een meisje, want ik ben op een man die Buguru Datra. Mi volg. Wie weet wel, Isabita. Maar later jullie mama toch kon kleren op je story dat je dacht, maar ik ben ook een jongen. Hoeveelste van de jongens ben Ik ben je? de laatste. Ja. De laatste jongen, de laatste zoon. Ja, de laatste zoon is met onze 5. Aha. Maar meestal wordt het laatste kind verwend. Ben je toch verwend uiteindelijk? Dat zeggen mensen meestal, maar het is niet waar. Dus ik heb gewoon keihard gewerkt. Kies voor mijn auto ook keihard. Ja, Vong, hè? man. Ja, man. Ik ben daar morgen kwijt. Voor allemaal. Dat is allemaal heel rustig. Weet je kan met ze praten, weet je, maar ik ben tak, ja. Ja. Dus ik was de koof apart weer. Oké. Rissowijoyo, waar komen jullie vandaan? Boy, als je me vraagt van waar ik vandaan kom, boy, mijn familie is groot en ja, je hebt Rissowijoyo overal. Dus mijn vader is van Paranam, dus waarschijnlijk van daaruit. Oké. Maar ik weet je naar Paramaribo of was je toch op Paranam? Nee, Paramaribo. Ja, Paramaribo. Welke buurt? Nieuwweer. Nieuwweer? Ja, ik ben van Nieuwweer. Echt een Nieuwweer, man. Nieuwweer, man. Nog steeds Nieuwweer? Nog steeds Nieuwweer. Ernstig? Jullie bilang gewoon Nieuwweer? Nieuwweer, midden, Nieuwweer. Boy, sang, die mocht zangen de boy van mij, jongen, ala de Ja, man. Nieuwweer, Rango, Flora is afato. Sunny Point. Nou, inderdaad.
Waar ben je voor grokong in Nieuwe? Boy, het was geen leuke tijd voor mij. Ik had geen een goede jeugd gehad. Hè. Ondanks dat ik goede opvoeding had gehad van mijn ouders. Maar is appelijk lastig. Je want altijd iets extra, weet je. Dus ik ben nog in fouten. Ik ben wel in de fouten gegaan, weet je. En daaruit heb ik wel geleerd. No, maar naar de Tori, dat ulobi, kijk. Ja, toch. Uno, en tem tak uno, dat met tak namens a team, dat na familie. Yes, Omdat ja. lek van nou de we chara barki present su podcast, asor lek na mina afesi, maar mi ano a heer man, na wan heer crew, isabi toch, is het ding. Maar ik denk dat we meer leren uit ware gebeurtenissen. We Ja, leren klopt. van de verhalen Klopt. van mensen die het echt meegemaakt hebben. Als je het niet meegemaakt hebt, dan halen we het uit boeken, is leuk, maar nou, we hebben er meer aan. Wat zijn de moeilijkheden die je gehad hebt? Nou, ik praat uit ervaring, mijn verleden. Ik had een moeilijke jeugd. Is dat toch? En ik zoek toch monitor. Is dat wat toch? Dus ik klaar aan score. Ik dacht van, ik nog gewoon baring aan score auto, weet je. Maar daaruit heb ik wel heel veel geleerd. En ik ben ook blij dat ik miskop een mooi varen auto. Dus een... Sroot ook aan de Eva? Nou, misro toch ex-aantal lezen, man. Ja, dat is Eva, ja. hey, dat met 4 jongen, dat kan man dit moest in Batman season, boy. Omdat, look, dat je leert zoveel, man. Wat hier wan edemi, brada. Ube ap kapalani. De man gide man tori. Dat na libi isabi toch uba wan rasta, brada, voor no ai fire. Ai. If you sa me keme no tegen uno, dat va utra wa mus leri tak uno go doing. Dus dat, kijk, mensen denken van, ik ben gekomen gewoon gelijk een tattoo-artist geworden. Nou, ik ben eerst begonnen in het cellenhuis. Dat ding is zo begonnen. Cellenhuis, misro tango een bakkera man dat hij tatoeëert. En van huis uit kan ik goed tekenen. Is dat weer toch? Dus dan, mijn mesje aan man, dus hij tatoeëert en ik teken. Dus tel ik me vrij. Team vrij. Daar, je weet, je hebt jongens van de buurt. En tak, weet je wat? Ik leer tattoo in een cellenhuis. Maar dat na gewoon tattoo na nga pen ano. Nee, Tattoo vroeger was na het, nga nice nee, riff. vroeger was het een stokje met naald. Nee, en dat zo. Dan koop je Oost-Indische ink bij regelen. Daar praat ik over 97. 1997. Dan heb ik getatoeëerd met Nou, een stokje. Gewoon een stokje. Gewoon een saté-stokje. Ja, je trekt 3 naald. Voor een systeem toch? Weet je dat? Je lolo aan garen. En dan dip je het gewoon in die ink. Dan je tatoeëert. Oh, daarom ik mensen den bikkel toch? Is op de Yes, foste man. ja. Je zit aan de moderne tattoo Nou. zijn op no de era walom Nou. buri tekenen de sanati. Nou, Gewoon nou, je nou. shama ama paso zelf gemaakte sani so na. Oh, na so abego. Zo handmatig. Handmatig. Dat is zo mijn ketang. Mijn brothers en ik had broer, kom, ik ga voor je tatoeëren. Even shama skin boy. De buren, je weet gratis tattoo eenmaal al, weet je, is dat allemaal aan niet. Maar skoro ibel op teken ba? Score mi belop teken. Belop teken. Bij actie mi matak. Nou, als aan begin zo dat we teken wedstrijd bidden. Ik zat op de area, de wakkerschool, Evram Zegen. Dan, van, mi belop teken er, dan. Juffrouw tegen me, wat ga je tekenen? Met dat boy. Eigenlijk, ik kon niet van landschappen en zo. Ik op morgen voor portret. Dan misschien Mahatma Gandhi. Dan dacht ik van, oké, ik ga mijn kans nemen. Ik hou van uitdagingen. Met ik poster, met begin teken. Ik ben op de eerste plaats. Geëindigd. Ja, tekenen. Dan, de man zijn kaart met me. Van, wat ga je doen met je jongen? Want hij heeft talent. Oh, dan zei me van, boy, we hebben nauwelijks geld om te eten, weet je, om eten te kopen, weet je. En dat behaat me wel, er is een vis, de teacher, ja, dan. Als ik kon, ik ben op boy naar No Laterma Instituut. Dat heeft me wel pijn gedaan, maar ik heb niet opgegeven. Zo bleef ik door tekenen. Dan ik me naar No Laterma Instituut, nou, was ik gaan vragen. En dat zelf kon ik niet betalen, dus dan meteen dacht ik, nou, ik laat het. Dan, ik teken godoro. Tot de dag van vandaag. Nee, dan, volgens mij tatoeëer, dan ben ik dus aan die reclame, weet je. Voor winkels en zo. Zo ben ik begonnen. Oh, maar die tekeningen die je thuis maakte, waren het met potloden of tekende je met pen? Je weet, je hebt verschillende... Potloden. Ja, potloden.
Overal. Alles is een beetje met die muur, met die alles even betekenen. Ja, man. En dat waren portretten, zoals je zegt. Nou, gewoon tekenen. Merendeel was een Fantastic Four, Spider-Man, Hulk. Dat ding dat die He-Man, Thundercats. Is dat ding dat die toch, ja. No, mis op tak aten, sami belop teken, dan mi belop teken Teenage Mutant Ninja Turtles. Ninja Turtles, dat ding dat die, ja. Toch, Donatello, Yes. Raffaello, alles wat ze aan die tekenen, maar dan heb je ook soms die potloden met die dikke punten. Ja. Dat zijn heel moeilijk aan dikke. Yes, AB, je hebt gewoon 1B, 2B, 3B. Ai, zo dan met elkaar de ai. potlood dat die 1B, 2B, Ja. ai. Dan had je dat, we begin ook doen. Leuke tijd, jongens. Leuke tijd, dat is dat niet Komoro. No, nee, Komoro. Mensen denken van, ja, we gaan nu later maar instituut. Nee, helemaal niet. Straf voor zo'n dingen. Er zijn lelijke dingen die je meemaakt in het leven. En wij allemaal hoor. Soms maar nou open op. Soms maar naar tegi. Dan niet tegi wat ze meegemaakt hebben. Maar het gras bij de buren lijkt altijd groener. Liefst maar op play mooi weer. En snap je laat iedereen zijn waarde. Ja. Maar ja, ik bedoel, er zijn toch ook goede dingen die je geleerd zou kunnen hebben van die tijd. Ik heb het altijd ook gezegd. Alle ook reed jou aan boem. Want if ik nou straffen, zou ik de dag van dat geen tattoo-artist worden. Oh. Mijn boete boegru dat trouw toe. Snap je? Nou, door straf, als ik leer alle descendants. Dus daar heb ik gezegd van, mij kan alle ook reed jou aan boem. Het heeft me wel wat geleerd. Maar na cellenhuizen of toch wel lezen een strafinrichtingsrif? Nou, cellenhuizen. Alleen maar cellenhuizen. Tanga jazerf sabolo middelref. Ai. Maar nooit wat van ons nog komt? Mi belus. Vonnis, midden walis no mai. Ja, walis no mai. Ja, maar tot dan. Ai, tot daar, ai. Waarvoor na 2 weken, we moeten 2 weken verlengen, we moeten alles dan na 9 maanden. 9 maanden, ai. Ja, maar het was gewoon voor mij, hoor. Ik guess dat ik bij de wang, weet je, een uitje gewoon vakantie. Ik kom bakken, weet je, met tanga december, die bakken, weet je. Ja. Maar aan dat ik go roof of, nou, dat is het niet meer bedoeld. We nemen elkaar gewoon. Ja, me begrijp. Je neemt elkaar in de sani. Maar no tak a jeugd sa no de arco no moest je lekwan switch No. Helemaal niet. Vooral at heeft no. Enough go ere. Fosi abe boete. Trouwens, no astra foso no boom. Dus kan je alvast dat zeggen. Ja, dus je zou geen enkele jeugdige aanraden? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Ai. Maar je sinds idee, zeker if je go in de kringen dat die, maar ook de tapastraat, ik weet in een nieuw weer. Je mag ze voeren naar een blakkaboy, je mag ze naar alasma. Meer creoze, ja. Maar je kan zeggen van, ik heb bijna helemaal geen Javaanse vrienden. Het is alleen maar blakkaboy. Alleen maar negers. Afwas van mijn grokong bouw tot, maar ik ben iemand met moksien alamang. Ik loop de gezamenlijk en no Joshi me ook to begiting met playing. Like, no, ik ben gewoon chill. Abisjes mo kom met moksien ngayu belangrijk. Minom zitten ko in voor. Zo iemand ben ik. Je rookt niet, je drinkt niet. Ik rook niet, ik drink niet, nada. Mijn voeren wel. Ik hou van eten. Ja man. Na trobi odiranya de mij kopen. Ja, dat na me. Maar nou die, ik moet dan straffen toch bij je naar een witman being match. We doen together, isabi toch? Dat nou, ik kon sap tatoeëren. Ja. Nou die, ik kon adoro. Je begint tatoeëren direct of het heeft toch nog een tijdje geduurd? Nou, dan... Ik ga mijn verhaal vertellen. Ik begin tatoeëren en daarna, ik werkte ook in een visbedrijf, visiboto, kies bambang na seyang de wan dati. Dus echt struggle, me struggle. Da baka dati dan, stroto baka. Vanwege visblazen de wan dat onderdruk de orokoto. Maar goed, money drape. Ja man, money drape tot de dag van vandaag. Maar goed, maar de defensie, we hebben een lichting. Dat dacht ik van oké. Maar buurjong of meteen met dat, weet je wat, chamigo no. Om te gaan solliciteren. Nou, bicara boygo. Dan, want dama bedrape. Dat dama bedrape, na de malik you. Uwan drape. Toen heb ik gezegd van, no man, kan de me panuwan niet. Is dat weer dat? Voor in alegre. Weet je? En die dame gezegd van, no man, we zijn niet meer in het binnenlandse oorlog meer en zo, bla bla bla. Oké, dat is goed. Dan heb ik me een sollicitatiebrief drapen. Over 2 keer de man bel me.
Mi tegen maar trots de man bij me no. Ten dat zelf no bij de mi buurman. Mi ga is de buurman. Oh, dat lekker nog op buurman. Ja, maar zelf bij de ta. If je bap stelling in 1998 ding. Ja, draai man. Da draai maar joh. Dan buurman kan mi. Da mi teka telefoon. Ik moet voor een sollicitatiegesprek. Dan tak oké, is goed. Dan mi go na bio dengan minta pak de man beli. Tak no boy de man no bel mi. Yes ama sam chago de man no bel man. Da de man bel mi. Da so de man mi go. Da sollicitatiegesprek, ze hebben hem gevraagd. Soos maar zo breed met oké, is goed. I'm in. Dus zo te doen dan 1998 oktober 98 ben ik in het leger gestapt. Tot de dag van vandaag. Maar nou is love, want de man actie. Ben toen reeds zijn aanraking gekomen No, met de ze politie. hebben me gevraagd. Maar mi leren altijd toch. Nee. Ja, weet je. Wat later komt, dat is punt 2. Ja. Maar moest even misreven. Is maar nou een land die wordt ook. Met de king. Tot de dag van vandaag. Ja. Mi ding. Hoe vaar is kopen door nou? Ik ben nu onderofficier geworden. Ja, man. Ja. Nou, onderofficiers doen ja semi. Ja, man. Ik sta niet stil, hè. Mi loba worko, mi loba a veld worko, mi no loops dons ribi. Ik slaap maar misschien elke dag 4-5 uurtjes maar. Maar dus adina sking bij, sabi to. Maanden worko, 5 uur in wiki, je zit is review uniform, je gaat worko, te moet worko direct shop. Kan je tem doro, oso de kan na 10 euro baka. Dat na mi libi. Ja. Opleiding, voeding. Zodat hij nou een tof vang, hè? Nou, een tof opleiding. Ik heb geen gemakkelijke opleiding gehad. Zowel, ik ben vaker naar het buitenland geweest voor opleidingen. Dus, nooit meer give up. Ja, man. Ja, man. Maar dat nafje, hè? Ieder verdient een tweede kans. Dat zeg ik altijd ook. Allemaal verdienen een tweede kans, ja. En omdat dat stroten, dat crimineel, weet je. Dat is vroeger allemaal bij achtergrond, maar ieder verandert. Ja. Het ligt aan jou, if you want veranderen. Is dat weer toch? Maar fai do, if one lees ibe da straat in nou dan, met die uniform, dan is je one of de mannen sa ooit ibe da kooi. Dan want, fai go in alegre, you fuck. Kom vaker voor, kom vaker. Terwijl ik het zwaar voor schrijven. Kom vaker voor, ja. Kom vaker voor. De man schrijft echt respect voor jou, boy. Ja, sap, bij. Is dat weer toch? Dan lijkt het dat je allemaal veel een tweede kans. Een tweede kans. Maar ben je ook zo in life tak? Te wan broeia bode kan er voor jou naar een vrouwtje of jou naar een winsuma. Te gas maar dat case closed, me vergeef je. Ben je ook werkelijk klaar daarmee? Ik loop tak, sorry. Ik loop ben. Voor mij, ik zat dat ik me fout of zo. Ik loop juku. Heb ik kies terug bij een vrouw bijvoorbeeld. Staat ik mijn auto en ga weg. Ja, maar goed, dus ik heb een trap restaurant, ik heb zoveel dingen te doen. Maar na shop me demo, dus bijna mijn kies terug bij een vrouw. Hoe kan kies terug bij een vrouw, maar kan dan maar iets kleins, weet je. Maar no tak bang pretty patu. No, nooit meer doen, nooit meer kost mijn vrouw, nooit meer nak mijn vrouw. Ik trouwens, nooit meer doen, no aan de vrouw, misa mijn baby. Nooit. Nooit nog op de sandatie. Nooit. No, me loop positief, man. Dan look nou, dat idee van pisik ba in tattoo wereld. Is niet een normale wereld. Niet aan ieder durft een tatoeage te zetten. Niet aan ieder durft naar je toe te stappen van hey, me want pot wan sani. Of wel? Wel, kijk, concurrentie lai. Maar ik heb geen concurrentie. Mijn klantenkring is groot, internationaal. Ik ben bekend. Vooral in Europa, ben bekend. Dus ik heb helemaal geen concurrentie, dus meneer vrede. Weet je? Dus ja. En van mijn collega's op tattoo auto, professional. Ano, tide mi tatoeëer dan, mi kon sabing. Boy, struggle. Met tegen inajaris revi. Tijdens mijn opleiding. Dat de makoyer tak met tatoeëer. Saudu, utekwan nal tanga tiki, do gooi no chimbus idrape do prik. Tijdens rusuren. Dus in plaats van uga srivi, da we bakasi om de barak da we go prik da wandi da de ma kiss me. Ja no be muere. Want ano mag. Ano mag. De ma domi. Maar tak mi no give up. De man go nga ala de enki. Baka tu wiki ka foto de kom baka. Jangan terabatra kau maka tatuer de mama.
Oh, want de man lobing, hè? Maar wat is volgens jou die drang die mensen hebben om een tattoo te zetten? Dus kijk, tatoeëren toch. De man lobeng. Dus sommige lobeng gewoon lekker een kick. Weet je? Maar uiteindelijk, nou als ik zeg, wat kan je drie bilangen aan heen? Je hebt zoveel mensen die echt spijt ervan hebben. Maar dat nou vooral de voorsteen tattoo. Waar er komen ook mensen naar mij toe voor een cover-up bijvoorbeeld. Dat ik in mijn ankra die smoro. Is dat bedoel, vooral naar Fedikop met handgranaat. Even beetje, dat staan dat voor ze boy. Zo ik misdrijf dat boy, dan met tattoo eraf in mijn hand. Dat naar met tattoo eraf. Snap je? Dat is een... No, maar wansan, onolek tattoo man we mitanga sani. Nee, misapo. Is 18 plus, hè? Is 18 plus. Dus als je aan het kijken was en je weet dat je niet 18 plus bent, uitdoen dat ding nu. Uit. De man bota kira sani. Hey, mi go in wan do wel walisi. Manga wan bromchi. Briko. Deze one in eraf. Faya kiri, papa. Maar nou in berike iwan shisayo do iwan shisayo poti des afayam leti. Papa di mleta afaya. Is jouw boem bigi Mishi Michael. waneng boom des. Mino karane want fi karane kade amane sabe dape. Amo fir wan fasi. Isabi toch? Maar anobede abede wan roepnaam. Ja. Isabi toch? Maar ik zeg maar mokar wan training. Kom kar wan training hè. Maar anane dat misschien mokar wan. Kan hem chi boom bigi lobo. Boom bigi so. Tak saip saja dus. Na zo drangen is mijn lobby tak Ja, tattoo. man. Maar hoeveel van die love tattoos moet je zetten? Maandelijks. Nou, ik krijg elke dag klanten. Ik krijg elke dag klanten met echt extreme tattoos. Weet je? Intieme tattoos en zo. Sinds midden. Ik heb ooit een tattoo ook gezet. Toch? Dat van Anne Swaman. Gewoon een cirkel. Boy. Goed uitziende jongeman. Gewoon een cirkel wil hij. Rondom sa anus. Random. Random. Maar dat Hey, ben is een dat- boemgevoelig pressie, man. Na gevoelig precies, ja. En mijn hè. Mijn naam is Kupila Meluku. Maar dat idanga i Natuurlijk, mondkap, neus, natuurlijk, kapakasani, natuurlijk. handschoenen. Ja toch? Natuurlijk. Ai, de tackle dat ik me ba. Dat vooral van die vrouw. Die vrouw is bijna elke dag. Dus ik weet niet dat aan. Ai. Weet Maar je? ooit ik is een klant die sang kan de bekong, dat klant die tak tatoeëer de naam Shimano voor me. Ja. Maar nou, ineens, als dong, iedereen die ik voor potais aan nai, je tatoeëer nou, ineens attack nee, zet olumide voor me. Nou, die heb ik nog nooit gehad. Oké. Maar ik heb wel meegemaakt van... Sorry, binnen 24 uur... Aboy kon pura neem van dame. Binnen 24 uur. Meteen dat ano man, want het moet eerst genezen. Want het is nog vers. Tattoo je moet het gewoon als een wond zien. Dat is dan... Binnen 24 uur, ik samsa, dat no boy. Asma low me, asma gwelip me. Maar die potan neem vast ma. Als man liever man binnen 24 Binnen uur. 24 uur. Meteen dat dan moet je over een maand komen, tas aan genezen helemaal. Dan gaan we trouwen bij de auto. Een echtpaar was gekomen. Dan moet ik op het tattoo. Je hebt het afronding. Afro heb het aanmaning. Dan vroeg hij aan man, dat niet, ga jij eerst. Dat is op laten doen. Dan ik bap het aan in van vrouw. Dat je vrouw, nou maar ik ben bang man. Ik ben bang. Dan, baka weekend man ka tak yo. Ja man. Ina man ka veraning. Melak samsa, tak ba vrouw gwelip me. Medak boy. Oké, maar ik kan er even zitten. Baka mo de kong. Ja, dat is het geval dat er. Ai, Ja, maar man. cover op want tak na nga enki baka yogo Ja, abra ja, dus aning. maar laat zeggen van je hebt een tattoo van een naam van 5 centimeter bijvoorbeeld. Maar dan gaat het groter worden dan. Maar dan ga je het dichtmaken met een roos of de man loopt een affair of zo. Die dingen. Ja, maar het kan wel. Oh, en nu een soort kleur de. Ja, Je hebt meer kleuren dan vroeger. ja. Vroeger was het gewoon Oost-Indische inkt. Maar nu heb je weer andere inktmerken en zo. Ja. Maar het kan best wel zo zijn dat ons ma if alop wan trouwang, want zoals asma tak alop be zodanig tak na wan ning na anen voor asma o tatoeëer. Maar soms na porito of zo. Ik heb klanten gehad. Dat is maar pura blueswing. Jori kan tak na wang fekara buku, wang familieboek. Zo zo'n ding.
Maar zijn alleen maar exen. Susuning. Oh. Ja, man. Dus kan die allemaal pot Rudija, onder ook sala pot Marlon, daar pot Johan. Alla, de wanda de. Ja. Wan dame, dan ga zo mening. Maar als je nu anders zegt, maar hoe ga je dan om met zo'n Atak nou een memory. Oh. Nou een memory gang. Nou, een kiek, hè. En je hebt dames ook toe, vooral van Eloude, maar ook toe, vooral de buitenlanders. Ze komen naar mij en zeggen van, hé, put aan neem bij papito. Maar daar, ik moest vervagen. Weet je? Dus alleen maar dat na fina zo toe van me, kijk, ik heb je naam gezet. Ai. Dus alla de dat idee. Maar kan dat papito terug? Ja, papito vervang helemaal. Vervaag. Dus je lijkt dat de artiest, ja, mixan mee. Ai. Ja, maar vooral bij die vrouwen, die intieme tattoo. Migado. Hey, maar hoe doen jullie wat we zien? Hallo, soort sunny boy, hoe Kijk. tattoo man boy. Zo lees ik gewoon mis door nam tak. Hey, maar Fabo heeft me body een tattoo artist, jongen. Kijk, im Hey, tranga. ik was stoute jongens droom. Im tranga. Kijk, if you begin ang tattoo pass, you're greedy. Maar wala nga you're greedy. Of yung moment o de wan dagelijks routine na giyuwa nga de wan dat je tak naman. Dali ko geen akoloog, ala di Bijvoorbeeld, want dat was mijn droom eigenlijk, if je was to Kagodoro. Maar is je tak Oh, ik ben wat terug geen akoloog. Dus nomo ama, bomita nga walo. Dames! Sexy dames, walo sani. Dat is een, voor mij is het normaal. Voor mij is het normaal. Maar, hoe ben je? Ben je zo voorzichtig dat inom... Want kun dat import een tattoo op de borst. Ai? Dan nou, maar dat fijn hoor je, want dan moet je dus... Nou, mij hoor je gewoon. Even naar je tape, mijn kun sorry, maar hoor je gewoon, want je moet goede grip hebben. Je moet goede... Ja, want als je met een fout, die haar wel lazy. En hij moet hem horen. Dus je moet goede grip hebben. Boy da nga jarusu di me jarusu mo jarusu man boy da. Dus dat kon dan een vrouw die na no tattoo. Dat hij met dat ik wil in gaan zetten op mijn borst. Boy mi denk ik sorry boy da. Dat weer aan schoen toch, dat is nou. Dat in vier echt nou. Dadelijk ook wat papier zit hoor, dat tape papier dat we gaan hoor erop. Papier zijn tori ai. No maar tattoos aan nou hallo. Maar heb je wel eens een klant gehad die gezegd heeft van een vrouwelijke natuurlijk bedoel ik die nu gezegd zou hebben van no, maar raak me hier niet aan hoor. Je mag die tattoo wel daar, maar daar mag je me niet aanraken. Nou. Nooit? Nou, nog nooit. En hoeveel jaren ben je al bezig? Nu al 26 jaar. In die 26 jaar heeft geen enkele vrouwelijke klant gezegd... Nee, raak me niet daar, no. Aanraken aan mijn edele delen om daar te zetten. Nou. Je komt een tattoo naar mij toch? Dus, ik moet goede vasthouding hebben. Ja. Dus, nog nooit. Ai boy. En jouw shop is opnieuw weer? Nieuw weer gevonden weg, Waar ja. precies? 198. Vlak naast Jan Verwarren is. Het is een bekende shop, man. Suri Tattoo. Oh, Mireille, Mishing. We zijn al nu 11 jaar gevestigd, ja. 11 jaar, ja. No, maar je doet man. No, apir zijn tori zei takwo. O taki o gatori. We komen erop. No, is nice man. Barkie presents u de podcast. Het is zo gezellig man. En nu zitten we hier met Imron Risowi Joyo. De tattoo artist, alias Bugru Datra. Olude wan chimifan. Matendo sabi kakabarki prosensu. 18 plus, zoals je het weet. De Barkie Procensu podcast. We zitten hard in de Batman Season episode. Deze episode is de ene met Imron Risowi Joyo. De man is de tattoo artist. En we kennen hem wel beter als Bugru Datra. Piercings komen er ook bij kijken, Imron. Ja. Niet alleen de tatoeages. Wat had je eerst, denk je? Tatoeëren, Of ja. piercings? Eerst de tattoos, toch? Eerst tattoos. Oh. Piercing heb ik geleerd in Nederland. Ik was in 2000, ben ik naar Nederland gegaan met vakantie. Dan werkte in een tattoo shop. En daar heb ik het geleerd. Voor mij pot piercing aan de wanat. Ik durfde eigenlijk niet aan de wanat. Maar ik dacht van oké, eenmaal met tatoeëren, dan moet leren piercing ook toe. En zo heb ik het geleerd. Die door naar Srana auto dan begin pierce. Dan ben ik pierce gelijk, want je weet die dingen kon ik niet hier in Suriname kopen. En die dingen zijn laten halen en zo. Dus die gue bakada me kon, dat zo me kan gaan spelen dat me pierce.
Maar je hoort steeds gekkere plaatsen en de meest rare plekken zetten mensen piercings. Waar allemaal? Boy, in de meeste gevallen zetten ze bijna helemaal geen tong meer. Ze zetten nu 1 piercing. Vooral mannen zoals vrouwen. Clitoris, Christina piercing, dus op de heuvel. Dit is maar weer een broek, ja, een punt, tepel piercing, dan gaan we dat. Ja. Maar je hoort wel waarom ze hun piercings komen zetten. Want die een soort adrenaline, die een vibe, de long kan. Yes, klopt. Wat Kijk, zeggen ze? Het verschil van mens tot mens, bijvoorbeeld. Maar in de meeste gevallen, de middelen mode, is een mode nu, weet je. Maar die dingen hebben ook effect voor die vrouw, vooral die tepel piercing. Als na tama so yung ginapit pa tepel da kisa asani a piercing. As may hyper moro. Oh. Ja man. As may skoputa at alok tu. Era zo? Boy! Ja man. Ay, dus je hebt ook van die intima piercing, Christina piercing, clitoris piercing. Ay, tong piercings. Tong piercing ook. En ik kan je wel zeggen, tong piercing is echt geweldig voor die vrouwen. Ja man. Oh. Je voelt je weer anders als man. Ay, Wie de hem dit, hoor? Je going safe van de hemel, je want kring. Voor si denk je skoputu. Ay, wat voor si ubes aptak na umas, maar bij kring schutter aan een feest. Maar no, dat zijn kon de omgekeerd, no, na mange kring. Ja man. Dat is een, die piercing is ook in nu. Ja, wat lijkt volgens jou pijnlijker? Waar van gillen je klanten meer? Is dat nou van de tattoos of van de piercings? Kijk, piercing tegenwoordig is pijnloos. Oh. Ja, we verdoven. Hoe heb je zo morelijk gewoon van, je bent voor zeggen de dat die. Nu is het uitsluitend verdoving. Verdoving? Zelf ook tattoo zet je met verdoving nu. Nee, die piercing is door middel van een lidocaïne. Dat is een spuitje. Maar tatoeëren is gewoon met een zalf. Oh. Ja. Dus technologie, weet je, modern. Dus een alaman, chimala schrijf kapot een tattoo. Maar wij zetten uitsluitend 18 naar boven. Naar boven, toch? Ja. Dus niemand kan daar komen met een uniform en zeggen, ik wil een tattoo. Ja, guadoro baka. Je moet kunnen legitimeren met je ID-kaart. Ja. Ja, anders hoe je hebt. Oké. Ja. Krijg je soms cliënten die onder invloed zijn, want anabat decatief komt nuchter? Je moet sowieso nuchter zijn, dan maak je een andere afspraak. Want als je afspraak met me maakt, dan zeg je altijd van, luister naar inom smoko, inom drinken. Ama lonkayu, ama mo versmeer Hennessy. No, dat is het, sorry. Daru, cognac. No, wij tatoeëren niet. Oh. Want aan mijn broer doet het. En een broer constant, zodra je een lijn trekt, dan begint het al te bloeden en dan, dat is niet goed. Je moet gewoon nuchter zijn. Goed eten, nuchter zijn, klaar. Ja. Zegt de ene klant aan je, nou, ik wil je naalden niet zien, ik wil niet zien wat je doet. Of die andere zegt, nou, ik vind niet erg, ik moet gewoon zien wat je doet. Ik wil juist zien wat je doet. Ja, die dingen je hebt verschillende klanten dan? Ja, je hebt verschillende klanten. De meeste klanten, want een paar vallen ook flauw. Maar anderen slapen gewoon. Terwijl je bezig bent? Ja, je hebt mensen in soorten. Ja, boendri, hij is maar erg. Schreef gewoon terwijl Slapen. Ja, maar je bent klaar. Ai. Welke klanten hebben nou volgens jou, Imran, een hogere pijngrens? De mannen of de vrouwen? Zo, mannen. Mannen kunnen meer pijn verdragen? Nee, mannen verdragen juist niet. Vrouwen kunnen meer pijn verdragen dan mannen. Ja man, perika tak yo, maar die mannen vallen eerder flauw dan een vrouw. Mooi. En dat zo? Omdat die mij spanden in. Oh. Weet je, Maar hoe kalmeer jij jouw klanten? Gewoon door middel van praten. Door middel van praten. Gitori. Ja, dat is nog een leitori. Met gitori. Ik kan maar vergeten of ik kan maar de bezig naar je telefoon. Weet je. Maar in het actori, de breka klant is er voor streel breken. Dat komt allemaal die ook bij. Weet je, dat een brand zo. Dat is een probeer te kan asma. Of met die man of manspersoon of vrouwpersoon. Ooit ik is wat klant is een bargie. Hey, van mij eergisteren nog. Ja man, je hebt ook van die klanten. Je hebt ook van die klanten die zeggen van, ik ga even naar de winkel.
Ade draai kom. Ane draai komoro. Want luko kijk, luko na atori suit so mek wel la fuera want mo tegi kiri famis don jatem. Te mi frede wan sandi de kar nai. Mo ge want orif mi. Want lees met jou want chuma of mi go tek wa een prikje. Mi denk vaccinatie of zo weer hè. Is of wat ras het prikje weet ik veel wat. Dan me loop eten eigen zuster tak. Zuster, u kunt mij eerst geven, want ik ga het samen met mijn zoon doen. Ik kan maar 4 trangen toch, want papa gaat ook nemen. Maar mij wenk, zuster, tak na zogenaamd yo pote, yo gimas poiti. No kon gimme echt. Maar is zuster, no verstaan me of stang. Ze hebben toch, dus dan mi pot me aan ook ba. Maar mijn focus op mijn boy. Men denk dat mo, look aan me, kijk hoe sterk papa is. Papa is Superman, papa kan. Boy, zuster, juk mi wan juku. Hey, mi jump op mi bar. Hey! Mi tak zuster. Ze zei dat nee, ik heb met water gespoten, zo en zo, dan leg me uit. Mi tak oké. Maar nu, aboy, look op mi bar. Tak mi pa. Dus mijn pa blijft dragen, maar mijn pa vrienden nee. Mijn pa vrienden is buiten. Ik dacht nee, nee. Mijn papa die dat is maar naar Dat is maar naar mij. Ik dacht nee, papa heeft een, de zuster heeft het niet op de juiste plek gedaan, maar heeft korkora. Hey, no man. Mensen, if not that raak, contact zo lezen im go te kwam je allergieprik. Hey, met tegen dus. Misal bijvoorbeeld, ja, soms aan zijn nog maar nyang kan je dan een kras of zo dan. Ja, bijvoorbeeld longa ja bij over de magie wang. Mi brada, tem door dat ik bij misschien den nai. Alla tra patiënt san kami baka mag go fosi. Mi mek ba penen zuster tay mi tak hey. Yere no. Wo se karden broeder ko fu kon je ponja era ma ya bifte kaspoiti ere. Mo tegi mo gimitori emron. Desnoods mis na fetanga wa man una kofu dam no te kaspoiti. Vrede. Maar dat denk maar... Nou, maar over tattoo ook gesproken, hè? Als tattoo-artist heb ik helemaal geen tattoo. Nee, hè? Als tattoo-artist. De meesten hebben helemaal een nek. Ede alasan. Ja. Heb je ooit in de... Ja, dat doen ze hier volgens mij niet. In de ogen getatoeëerd, in de pupillen. Dat niet, hè? Dat heb ik nog nooit gedaan. In Suriname wordt dat waarschijnlijk ook niet. Nee, misschien maar ik ken wel mensen die dat doen wel. Maar niet in Suriname. Van mij iemand van Venezuela, zoals ik het goed heb. En zo tijdens een tattoo-conventie. Ja, maar niet in Suriname. Oh, oké. Ga je soms ook naar tattoo-conventies of dat soort dingen? In Nederland wel. In Nederland, maar ik ben lang niet geweest. En de laatste van mij was in 2008. Dat was in Ahoy, in Rotterdam. Ik ga vaak naar Nederland om te gaan tatoeëren. En... Dat naar euro, je gaat ja, natuurlijk. We zoeken monitor toch. En meestal als ik ga, ben ik altijd volgeboekt. Ja man, ik heb ook een... dus daarom mensen denken van, ik tatoeëer en ik kan heel goed tatoeëren, maar aan tak na jami leren. Meer in het buitenland. Want if je hoort schrijft ja zo, weet je, ik wil eigenlijk mensen zien van die meer dan mij tatoeëert. Dan met ik bakka de man dat die en zo leer je. Ja. Is dat toch? En zo heb ik het geleerd om te tatoeëren. En met nieuwe equipment, naar de voorwaarden, de standaard voorwaarden, wat je moet gebruiken, wat je niet mag, weet je, alle de standaard. Want je moet sowieso wel hygiënisch werken. Ja, sowieso. 100%. Steriele naalden. Ja, 100%. Ja. En tegenwoordig gebruiken we niet van die lange naalden meer, we gebruiken van die cartridge. Dat is zijn nieuwe naalden nu. Ja. En de voorste one, de lange one, de one dat nou. Dat doen ik gebruik more dat. Nou, voorste de machine dat hij had smaaien zie. Die one ze hebben. Nee, nu hebben we die cordless, die penmodel. Ja. Ja. Is het in Suriname zo dat als iemand een tatoeage heeft, als man een one more dat we laser en puro? Ja. Ik heb een Mattie, Gerard Lawrence. En, hij leest het meestal alle de klanten die misang, hij acht me dat hij wil laten verwijderen. Maar zijn er gewoon dat hij. Oh, want we beheren dat ik hem Franse go doen. Nee. Hier. Ja, als je het hebt is Tijgerbladstraat naar Kwata. So dat is. Dus dan maar dat wel doen. Nee, geen Tijgerbladstraat. Bouwlangerstraat, no? Ja, maar iemand van Kwata. Oh, misabi ay dapat je de groentestraatnamen en zo. Yes. Dan maar dat doen. Maar dat doen. No, mooi Tori. En nu komt van het een het andere. Hoe kom je op het idee om boegroes te zetten voor mannen? Dat naam hoor mooi wang. Ook strafoso. Is dat toe dat strafo dan? De juru des ino mas ribete. Dan, we hebben getek tanderborstel.
Bigi make them Strapping. slave them isabi to des teno de dape ler make buguru. Ja mang. Na fosida im darim luko ala de straf man ngranut no langan at na de meskur. Oh, strafman ng ranel lang. Awan nga active bosro. De meskur de. Penastong, nastong. Tapastong ay. Oh, en dan, maar asan moest kon loon to dem. Buguru moest kon, ja, alasot forum buguru. Ja, alles wat voor een buguru. Dus wij hebben van die hartje model en allemaal de functie. Hè? De loontwang, de raket, minder klein of minder groot, weet je? Dus, ala de dat die. Plus, ja, ba adagu bonyo wang. Ja, vorm van adagu bonyo, dat hebben wij ook. Buguru na nga forum fu dagu bonyo. Ay, Maar dat na active bosro ay tip bosro ook toe. De plata wang to. Ja, maar tak minabadat anders dan mi bochare sorry ook toe nang hartje. Na dapat tatapada des ma ekloy to. Ja, ay werkelijk, ay dagu bonyo, ja, fitra bonyo ilobi dan na kaya kleufa. Ja, sowieso, ja, isa fasandek ba. Maar nou even luko, idee na strafo is je dit ramai doing. Nou is dong. Na de man tegen dat je liever een bijdrage naar een groepswerk. Dus op tegen dat score heb je groepsopdracht. Of na jus is er even tak van no. No, kaya lukum. Antar van olang ayos roto to. In de meeste gevallen je tak, man mis roto. Nek dat do, fast game direct ere. Is af wat to. Dat is een, na so je begin, de may begin na UN, so je begin na ma auto. Dapat je hebt de proef konen to daar heb ik het ook geleerd aan de dat die. Dat is een, dat van vandaag. Wat man vertel me, tak olo, me na instrafo so mi pot buguru e anawan mi bewani. Maar alle de man sabes do loont me, de man tell me tak here no, I konja le grad fisi. Buskondel mo tak gata fisi. Gata fisi. Maar you no gwe le grad fisi. Yo na geschupt yo gwef ja. Man tak no, mi frede ma mi frede. De man tak ikei. Ina tum si furte mi brada, ino gwe soja. Akuru sande ja. Na yung poti. No, antar pala. So, pala. aman kong poti. No, de aman tayo may ulo mamuro. Like, tiyong. Mitaka. Ikaw lo basa ni? Tis marete mang. Ume buguro may poti. Boy. Ja, verschillende. Ja, misschien masap 26 ba auto. 26. Ay, masap 18 auto. Sabi to. Dat is een, het verschil, maar je hebt hangt ervan af de type buguro sa'yo poti. Nadat ik ko tawuro ko. Als je te veel hebt, is maar nolobeng. Als na, het beste wana 3 moet je hebben tot 4. Maar im sap 5 zet de auto. En het moet ook niet te groot zijn. De man moet ching. Want if a biggie, hij had een vrouw. Maar toen if a ching, ja, ik des maar squirte hier de. En dat squirte, sana zwembad pari ma. Maar sande zo valk dat, maar dat bepaalde man, want ja, itakje had een vrouw. Boy, maar bepaalde man, luko, is a mendingo. Ja, alla soort man, maar dus if a man zeg, a man bijik bara, maar ik kapot biggie sanete. Toch de mij kapot. Amoro mooi wang. Ik ga je vertellen. De vrouw, ik ga de man kapot bugru. Die vrouw maken afspraak. Ano true. Ik zweer het. Waka 1 week stage na minomo. Ja, waka wan klat. De turfa. Om mijn vrouw ik wa inse. Zij kom ik afspraak die de masra. Fupoti. Fupoti ay. Temme lees het op Facebook, Imron. Ja, tak. Dan men lees de reacties. Boy, luko mo tegi de san di mi lop do. Na mine reageer. Maar mi lop lees de san dati. Omdat, sinds mi de, if wan creatie de sagado meki sa mi lobby na umasma. Mi lop sabi fa umasma i denki. Daarom volgens mi farasri mi kans don gewoon, dat men lees over de vrouw. En dat nou wat ik ook basap ding. Nooit in ook basap wansma. Maar isabi toch? En als aan het trigger me. Maar dat ding, maar te lees het op Facebook. Nou, nee, het is niet goed. Ik deed dat. Als mijn man het zegt, hoef ik hem niet meer. De meeste... Ja, dat zeggen ze meestal. Maar van mijn poteng, vrouw denkt, weet je wat? Koopprobering. Koopprobering. If het lukt me, dan ga je het weer weghalen. Ja. Maar ik ga je eerlijk zeggen, tot nu toe lukt het al lang om een jaar mee per begroep. Je kan zeggen van 70%. Voor de man is er een relatie. Missafe door het zetten van begroes. Safe. Safe, ja.
Zie wat, relatie pa broko. To, mi cha de man koin wang baka. Gimatori. 70%. In Amerika, elke dag heb ik klanten van meer dan 10 mensen per dag. Elke dag. Dat erin wajari om mijn man. En we zijn met ons 600.000 maar. Ay, dus bijna gratis no. De jam Dus, inom onderschat was maar je bedoel dat ik amandat nabi no me gerap kan amandat op 12. Maar dat is ook te veel. Ja. Het beste one na dream abi. Maar look nou. Bepaalde man, ik denk bepaalde man go poti omdat aman kon den nga een vrouw sang inventory, aman ko verstand dat a vrouw gok ba nga man sa abi. En je lek maar in een do onder. Je was sitting. Maar nou is moeilijker. Dus mijn vertering alle den tori disi. Je hebt zo alle verhalen. Maar soms zie je ook mannen reageren online. Dus mannen hoor, die zeggen van no, we man sapot bugru de onzeker, maar no sap samen abi. Dat ook een papi story dat hij. Ook kan vaak voor ook dat de me post sani. Dat je hebt mensen die zeggen van, de man sa pot bugru, ze zijn onzeker. Ja. Maar baka de zijn man dat hij, ik heb me privé, ik ben geïnteresseerd. Ik heb hem dat ook. Oh. Dus de man asuma de mij tak de saneren. De mij tak de sani waarschijnlijk. Voor mij indruk tak jere no. Want if ama vrouw go lezen, amai denk je tak no. Amai biget schrijven met een vrouwtje tak niet onzeker. Maar baka dat je kon app me privé tak, weet je wat, ik ben geïnteresseerd in zo'n artikel, bla bla bla. Dat is zomaar die betakisan toch. Ai. Maar ik ontvang je gewoon als klant. Dus Ja, als klant. Ja. Je blijft sowieso professioneel. En hier deden mij bel uit dat ik, Faka, heb je open plek voor me? Faka, heb je al boegroes binnen? Weet je? En zomaar zette de man potting. De man normaal wacht die 3 deze revie. Maar hoe lang uit aan dan? Hangt er vanaf jouw gesteldheid. Ja, bij sommige mensen 5, 7 dagen, 10 dagen, 2 weken. Maar 5, 7 dagen, dan inom go grofu. In de meeste gevallen, je bereikt dat ai. Ja, bing, je go grofu, je fok op, je bel me bakatak. Faka, awur ko shuere yo. Dan. Wat adviseer je in zo'n geval? Gewoon mooi rustig wachten tot 2 weken. Dan, je go langzaam. Zo je nog go greedy toch. Want look, want je hebt masang bijna want de no musup sa. Boma wangwa watra. Maar dan je wacht, me in de bezig van je wacht die een periode van vrouw. Ja, dat is een goede timing. Ja, dat zou ik die mannen aanraden. Of, if je zegt dat je ook aan tapsi, adi voor je gue, de bos kona uno. Je doe je sani, de bos kona uno, dat tegen daar. Tidak kom baka dan na bingo. Oh. Ja, man. Ay. Ja. Mi belezi about dat sandisi, dat milchi. Je mij karen toe genotsballetjes of balletjes van genot. Balletjes van genot. Waar is dit ontstaan? Dat ding is eigenlijk in Afrika begonnen. De man besmokkelt diamant. In Amerika. Dus zoals dan kon. De man bepot diamant in de penis. Toch? Want de man normaal zijn toch. Dus daar, zo is het begonnen. Oh. In Afrika. Aha, dus het is geen Surinaamse uitvinding? No, het is geen Surinaamse uitvinding. No. Maar Sami ben big up. Den sarana saraf. Mino tax do sanif sroto boom. Mino big up hier voor die ego sroto. Man be big up de man tak na de man kanga sani ma. Nee. As aan begin naar Afrika. Die de man bebe smokkelen diamant. Go intrakondre. Oké. Dan de man denken no takere no if eenmaal ago mino de. Want sana sani ino man potenis king hè. Want as kinfi nanga abba fa boyfi e verschil. Abba dun. Dus if je prite even deze tengo in, dan maar hij tapuk ba. Dus, amora gemakkelijk. Maar vaadu kan tak buguru sang epot go in abuba voor a boy, Johnny Boy. Maar vaak kan tak mana lolo toch? Lolo ja. Tak dene hat amang Johnny Boy serifi. Nee. En hij had ding. Dus in de eerste 2 dagen Theo Potting, o hinder wel even, o had you. Maar je gwenting. Naarmate je gwenting, je play aan. Maar kan je juist in een 4 next morgen. Maar ik heb zitten nadenken. Kan het wel waar zijn als men zegt dat de vrouw van binnen vernietigd kan worden door die boegroes? Het kan.
Dan heb ik gezegd van, je moet geen grotere zetten. Dan heb ik gewoon vernietiging. Maar, Mooi kleiner zetten. maar mij denk je, Imron. Maar if den bugru de in aman sking, in aman buba. Da ano aman buba, ano aman Johnny Boy Bong raken eerder vernietigd dan een vrouw schreef. Want a bugru de in aman sking. Nou, dus, die luka bugru. A bugru is die nuan saka. Dus, het is onder je huid. Toch? Ja, en dan ga je naar meti. Het is tussen het vlees en huid. Dat die luka saka de inzien. Die prita man de is dat na ina saka ego. Oh. Dat is een, natanga drape dus een, ano ati. En even niet te gaan man. En zo lees je me denk ik aan de voorlichting moet ik gieten, want bepaalde man een loop voorspel. Je hoort wel eens een vrouw zeggen, ja die man houdt niet van voorspellen en dan word ik niet goed nat en dan wil hij gewoon komen en mij go grofu. Dat zal ook wel een rol spelen. Nou, dat doet nou maar, hè. Dat doet nou maar. Want je hebt vrouwen in soorten ook. Je hebt vrouwen dat... je hebt zo'n vrouw ook toe. Vrouwen, je ziet dat... heb je begroe? Heb je nou begroe? Dat je nou ja, man. Ja. De man heeft goede tori erop in de shop. Je zegt, nou, bedoel ik, ala fasi mi mitwa meter, maar... If mi nabi. Mi no maar, hè. Ano wani, as man Ano wani. Je moet hebben. Maar om je omas maar nolobe auto. Oké, ze zeggen van de nolobe. Maar geloof me. Te defen eenmaal ba. De lobere. Ja, ik zeg ga meer zetten. Ga meer zetten. Wat mij gimontori tak amang bogo poti da amang denki amang otak nanga in vrouw fossi, want zo hoort het. Want het is een besluit dat je niet neemt voor jezelf, maar je neemt dat besluit voor jou en je vrouw. Ja. Een vrouw tegen me, nee, ik wil niet. Amai tak go kong 1 week, 2 weken, een vrouw tak, nee, ik wil niet. Een vrouw tegen me, als je het zet, of als je ze zet, alibidisi opori, dan gaat de relatie op de klippen lopen. Aman tak oké. Aman tak wel, geef me het voordeel van de twijfel, een vrouw tak, nee. Aman Lucas aan go kong, maar de mati van mij te, aman tak, asani, brief me, een vrouw moro jaru sugiti pot desani. Stiekem, aman bakkanti, aman go potensani. Te mga mamit baka mitak manat gimatori. Saning misi yang afro dete amantak yung te afro tak mogo purde afro tak je bent gek in je hoofd. Jij gaat zo weg, je bent goed gek. Alibicha suitiera, alibicha saniere. Sumano sabi no sabi. Is echt verrassing. Ik kies een klant wat echt pan. Mama 13. Mama vind van 3 hindera man. Ako nang yung vrouw tegen. Ik zo, weet je wat? We put alle 3 na spang. Mama 13, dus dat 10 olibi. A vrouw kon nou natak nee. Haal 1 maar weg. 1 maar moet je weghalen. Ino put de trouwen. Maar jij nu, maar dat is maar jouw arkino. Nou, mo arka maar eerder. Ja toch? Want hij is de klant. Hij is de klant. Weet je, afro komt mee ook toe, weet je. Dus dan, afro tegen dat joh. Eigenlijk afro naar bete, nou heb ik het aan ama, dat ze hinderen man, weet je. Want soms, je hebt spieren, hè, die lopen op je Johnny Boy. Die spierbuiscellen, die is beneden. En in een pot bugro onder ons, dat bugro de onder ons, dat itu kan een spierbuis, dat is man. Ja. Weet je. Dus de wansa de tapsi, dat nog zo erg onder ons. Dus dat we verwijderen de wan voor onder ons. Weet je, dat straffen ze de pot marak. Dus daar, ik zou ze aanraden, de man pot bugro toe, non pot onder ons als spierbuis. Dat is wel gevaarlijk. Oh, je bedoelt dus onder zees ja, spierbuisrefi. Oh, dat na een buis. Hydraulic. Dat is hydraulic pompu de. Hydraulic pompu, ai. Maar dat is hydraulic pompu boro. Oh, hey, maar nou te we pour bugru. Na sem olo zou be meki we cherfi opobaka of na wan new olo we meki. No, wan new olo we meki. Hey, look na nga flashlight if the other de dape van dit a. Wat voor doof? Je cherfing dan emoto. Maar voor Lukonof pede ader ewaka. Tede man kon in a studio mekaar en toch pede mo kon roko de mo kon poti. Iman si fosi pede ader ewaka ma efa man frede. No, man no frede. Misal wabuno teknik fo kan takang ale ma so man no lukus revi so tap de ende sani. No yo como ro frei. Misal we danga wa helper auto da man date ora flashlight da luku. Kita oke jaso ade.
We maken even een stef. Dan drap je weer pretty. Ja. Maar dat na ook toen een verdoving? Met verdoving ook, ja. Oh. Nee. Spuitbom of een travassino? Nee. Lido kan je niet, hoor. Dat is een spuit. Een speciale dingen. Is wel verdoving. Een prikje of? Een prikje. Oh, ook een prikje. Maar dat prikje doet dan ook pijn? Of niet? We hebben een speciaal spuitje ook. Dus het dun zodanig dat ik bij nee viering. Oh. Ja, dat spuitje dat. Wat adviseer je de bange klant van jou om helemaal niet te kijken terwijl je bezig bent? Of zeg je van, nee, hij moet wel kijken? Nou, kijk, ik vraag je. Eerst ga ik je vragen van, dan kan je wel tegen bloed. Want zo'n klant die te de lukken de shiburu doet, dat is van de flow. En mensen direct hoor, Theo van de flow. Wat met de jaren in het systeem, wat is je tak, ame bigi shoti. Bakalat is het, amo bigi tak, wacht even. Is het tak, no na gua mo gwe. Kalmeer gewoon, relax, weet je. Ja, me kan man gwe even, dan man wiki bakadang. En dat dan duurt seconden, met 10 seconden. Dan man even gewoon bakken. Oh, oké. Hoe lang duurt gemiddeld het zetten van 1 boegeroe? 10 tot 15 seconden. Ja. Hoe snel? 5 boegeroe na 1,5 minuut. 3 boegeroe, sorry. 1,5 minuut. Even flexie is dan game gewoon, gitori, 1,5 minuut. Ik ba. Ampul verdoving na binnen 20-30 seconden. Werken ba. Zo snel? Hoe snel. Dat ding wordt echt professioneel gedaan. Ano lek fosi isabito tak iwakti betap badu kang ade wan no de sandat man. Na boom snel. Je hebt sommige klanten auto tak jong. Dit is don fesuno drape op plekje si tak awrok. Why say helemaal? Ay go helemaal. Maar ooit in meke mee tak wa man coin say da man kanga Big Johnny Boy in say maar ineens amang go helemaal tak is ja helm wala doro say. Akang akapison wala doro say. Madama be ko nga man collect lang man. Ko normal ay Johnny Big Boy. Ay. Daar zie je ook al aan drapen. Gewoon niet je kapison one of it. Hey, dat is zo'n leuke uitsmijter, man. Jullie zijn wel betaalbaar? Ja. We zijn ook niet goedkoop, maar we zijn wel betaalbaar. Ja, als je professioneel bent, dus dan moet men toch wel iets voor neertellen. Hoe zijn jullie bereikbaar? Via Facebook, TikTok, WhatsApp, telefoonnummer 8925081. Dat is mijn persoonlijke nummer. En 7112539. Mooi zo. En op Facebook ben je onder Buguru Datra? Suritatu. Allemaal TikTok ook Suritatu, Instagram Suritatu. Maar iedereen kent me als Buguru Datra. Allah sipem go. Boy, mijn klanten. Klanten gewoon. Want die bieden na choice met doen inkopen. Want to boy economie. Dat rafa. Dat cool hè. No, een paar dames waren daar, sabi de bakakasa. Je bent werkelijk een arts, no? The love doctor. Lobi datra, buguru datra. Die tijd dat ik bij buguru de love. Zo love de love. No, mi lobe, man. Hey, dit is zo'n leuk gesprek geworden, man. Dit is art wat je doet. En daarom ook een artiest. Een tattoo-artiest. De man wordt ook wel Buguru Datra genoemd. Imron Rizzowi Joyo bij ons in de Barkie% podcast. Thanks voor je tijd, mijn brada. En heel veel succes met alles wat je doet. Blijf zoveel lachen en blijf het mooie in het leven inzien. 100.000. Ja. Respect, hè, broer. Thank you. Hey, we hebben het gehad. We hebben hem gebracht voor jou. Zo'n interessant gesprek. Ga zoveel mogelijk die man een big up geven. En wat je moet doen, doe je. Oké? Lobby! Again. Skepta Delafi. Boy, Over the young every They Saturday. want see me fall. See me here Maten lo sabi ka na barki prosensi. Olu they want see me fall. Maten lo sabi ka na barki prosensi. They want see me fall. Over the young Maten lo sabi ka na barki prosensi. Olu they want see me fall. Maten lo sabi ka na barki prosenja.